Ja, dan steen je midden in het nees. Verhalen, achtergroenen en wandelingen. Verschillende meters heeg en digitaal om je heen. Van 18 tot en met 28 februari rennen de beste journalistieke beelden van 2024 te geren daar één meeslepende tegen 160 graden ondervinding. Maar licht, lood en digitale technieken komen verhalen te leven in het historische decor van de grote kerk in Dokkum. Neemt Noorderframe. Hier in de studio binnen oorscoot Roos Tuitenburg en Nel Jansma. Goedemiddag, dames. Goedemiddag. Ja, Nel, hè? Noorderframe. Ja. Wat is dat nou precies en waarom is dit ontstaan? Hoe is dit ontstaan? Ja, Noorderframe is eigenlijk een foto- en videojournalistiek van het noorden. En het is eigenlijk ontstaan vanuit meerdere dingen die te geren kwamen. Dus eigenlijk steeds minder mensen volgen het nieuws. Maar als ze het nieuws volgen, dan gaat dat vaak via beeld. Maar op social media zeggen we dat soms misleidend wezen kan. Iedereen die kan iets online zetten. Terwijl dat wij als journalisten werken volgens bepaalde regels. En die zorgen ervoor dat we beter kunnen waarborgen dat het klopt. Wij merkten eigenlijk dat volle mensen net weten hoe journalistiek werkt. Dus hoe maken ze keuzes, wat list zin. En dat leidt soms tot misverstanden en wantrouwen. En toen dachten wij, hoe brengen wij dat nou onder de mond? En toen dachten wij, ja, toch het mensen zelf te laten doen. En dat heb je eigenlijk combineerd, dat idee, met video's, over betrouwbaarheid en de vraag van wanneer is iets nou nice. En toen heb je mensen vragen om beelden in te sturen en dat dienen ze massaal. Ja. Dus je worden, Nel worden, mag ik Nel zeggen? Ja, ja. Je bent een stelsjournalist. Ja. Roos is journalist? Ja. Dus je hebt al ondervinding met alle spullen natuurlijk wat er gebeuren met de regeltjes, neem maar op. En daarom is dit eigenlijk een beetje hier om echt ontoonbaar te laten te mensen onder de meesten van zo is het en net hoort. Precies, lid maar even Sjen. Maar ik doch het daarna zelfs. Want ja, hoe lees nou ding? Toch het gewoon zelfs te ondervinden. Ik denk dat dat heel wichtig is. Ja, nou en het is natuurlijk in de grote kerken van Dokkum. Waarom in de grote kerk van Dokkum? Nou, we gaan de World Press tentoonstelling gaan in Dokkum al hier. En daar is eigenlijk het idee ontstaan van ja, kunnen we hier in het noorden echt net wat mee? Er gebeurt je zoveel nice, er gebeurt je zo'n soort. Wat kunnen we hier nou in het noorden doen? En omdat het idee daar is ontstaan, dachten we nou, dan maak je weer Dokkum weer het haatplak van waar dit ontstaan is. En ik denk dat dat heel mooi een rondje maakt. Ja, want dit is de eerste keer, hè, Nel, hè, dat het georganiseerd wordt. Ja, klopt. Ja. Dokkum is een startpunt. Ga ik wel terug? Want je zei van hier gaat Azen naar verder voor. Ja, hij reist verder. Hij komt in Grains 2 tot en met 12 april in de Niemeyer fabriek in Grains. Dat is wel een oorzaak locatie. Ja. Maar daar past er ook wel in. Ja, zeker. Want je werkt je met beelden, ja, foto's. En dat wordt gewoon al je ek op de wanden. Nou ja, hoe dat schijnen. Ja, we nemen het een expositie, maar het is net een expositie, zou het meesten eigenlijk kennen. Nou, wat dan? Hoe een soort expositie mag je nou aan denken dan? Ja. Geen schilderijen bijvoorbeeld, geen foto's die gewoon staan kist. Nee. Maar het is vol oorzaak. Ja, het is echt heel vet. Het is echt 2026, denk ik. Want alle genomineerde beelden die worden geprojecteerd op een manier die is eigenlijk net kist. Dus met licht, geluid en digitale technieken stist eigenlijk tussen die foto's. Dus het verhaal dat ontvouwt zich om die hinnen. Alsof ze er zelf een soort onderdeel van best. En al die foto's, die maak je als het ware een verhaal om die hinnen. Ja. Nou zei Nel van nomineren. Ja. Foto's die nomineren binnen. Klopt. Er waren 600 foto's. Hoeveel er binnen van nomineren, Roos? Hoe vonden dat er precies binnen? Sommigen gaan 4 nominaties, horen we wat minder, horen we wat meer. We gaan meerdere categorieën voor beroepsmakkers. Dat zijn journalisten, dat zijn persfotografen.
Maar ook naar talent. Nou, dat kan dus iedereen wezen die het leuk vindt. En daaruit hebben we meerdere categorieën. Daar has de nice categorie door jouw ogen. Wat voor nice visto wichtig, wat visto belangrijk en let het chen. Voor de beroepsmakers gaat dat natuurlijk om de grote thema's. Maar het kan ook heel lieds wezen. Zo hebben we ook mijn Noorderling, dat is een categorie met echte portretten van mensen. Waar wie nou belangrijk voor die in 2024. Dat ben, nou ja, ik moet zeggen, prachtige portretten zitten daartussen Koer Janke. Ja, nee. Zie je dan ook in de jury? Nee. We zijn objectief. En we hadden een mooie jury van 6 mensen die prachtig beeld uitkozen hebben. Okay. Nou ja, in elk geval, 20 februari worden de foto's worden de nominerenden worden dan eigenlijk al naar voren halen en je bent de winnaars. Mensen die nou echt belangstelling hebben, die denken van ik wil dit al mijn mijntje, waar moet ze wijzen? Ze kunnen, stel, ze willen deze tentoonstelling zien. Ja, want er zal een kaartje komen, maar. Nou, ze kunnen een kaartje halen op noorderframe.nl. Van 18 tot en met 28 februari in de Joene. Kist naar de Grote Tjerke in Dokkum. Waarom nou jongens? Ja, het moet juster wijzen. Denk nou jongens, dat slag het me net. Wacht je dan even. 12 tot en met 12 april in de Niemei fabriek in Greens. Ken het ek oedijs. Oh, dat is er wat donkerder. Daar is het wat donkerder, ja. En de kerk al jullie achter natuurlijk. Ja, die ramen van de kerk blinderen ja net te dwaan. Dus, nee, dat is weer. En de tickets, die kist dus via internet bestellen. Maar ik weer wat de prijzen van zo'n tegen. Want ik ga wel lezen van doe maar als bepaalde tijdsblokken en dan houden we op. En tijdsblokken en maar door mij zo lang zitten als worst. Klopt, ja. De kist om zelf zo bijvoorbeeld een tijdslotkeepje. Maar als je daar tot 10 uur zitten worst, be my guest. Helemaal goed. Dus nou, alle informatie noorderframe.nl. Eerste editie, tweede editie hoor hier. Of Zeker weten. Zeker weten. Volgend jaar. Een heel veel succes met deze eerste editie. En daarna natuurlijk ook met de tweede. Want dat moet wel weer worden foto's worden. Ja, dus dat komt helemaal goed. Verzamel het al hier maar en dan showen we je hem volgend jaar. Tier dank.